Ja, hallo, ik ben weer in Deventer. Eerst zou het al afgerond zijn, alleen ze wilden graag dat ik de planten ook nog kwam doen. Dus ze zijn als het goed snel geleverd. En dan kan ik ook even mooi kijken hoe de zwemverf erbij staat. En ga ik leuk de plantjes installeren. Beetje kijken. Zo ziet het er dus mooi gevuld uit. Nog wel heel bruinig van het ijzer van het grondwater. Maar dat zal wel een tijdje duren voordat dat eruit is. Maar dat is, uiteindelijk zal het helemaal helder zijn. Bij de trap wil ik wat een open plek creëren. Het is ook leuk om af en toe te spelen met ook wat open plekken hier zo tussendoor te doen. Dat je hier zo wat meer beplanting hebt. En toen weer een open plekje waar wat grind ziet. Dat vind ik zelf wat natuurlijker uitzien. Natuurlijk is dit het handigste om te doen terwijl je het water aan het vullen bent. Niet als het al helemaal gevuld is. Maar goed, daar heb ik nog wel even wat lekker waterplezier. Dan kan ik straks nog even een duikje nemen. De meeste planten die erin komen is natuurlijk gewoon gele lis. Inheems, sterke groeier, heel goed voor een zwemvijver. Dus daar heb ik ongeveer 50 planten komen daarvan in. Als je wat meer informatie wil, kun je ook even mijn filmpje bekijken over de beste waterplanten voor de zwemvijver. Gewoon met de wortels, kun je zo met de wortel al, zet je hem zo in het substraat. De plant die ik nu ga doen is kalmoes, Acorus calamus. Dat is ook een hele goede plant voor de zwemvijver, want die heeft een ontsmettende werking. Er komen van die mooie sprieten uit, dus die past ook eigenlijk altijd in elke zwemvijver. Die ga ik nou gewoon een beetje zo langs de rand zetten van de gele lis. Die plantjes die in potjes zitten, je moet natuurlijk niet met potje en al erin zetten. En anders dan de gele lis, die gewoon zoals los erin zet, doe ik bij deze altijd even haal ik een soort potje. Een beetje wat aarde eraf. Maar dan stop ik gewoon dit zo erin, want dan heeft het echt een goede voedingsbodem al gelijk. Heeft een goede start. En dit vervuilt het water eigenlijk nauwelijks.
Nou, voor mij is het werk hier nou echt klaar. Nu na de planten, de afwerking, de randafwerking gaan ze zelf nog doen. Dus ik ben benieuwd hoe het er dan nog uit gaat zien. Misschien dat ik nog wel een keertje terugkom om gewoon een kijkje te nemen of dat ik nog wat onderhoud kon doen. Maar voor mij is deze zwemvijver nou afgerond. Bedankt voor het kijken en op naar het volgende project. Tot ziens!